Hey, goedemorgen. Mag ik me even voorstellen? Ik ben Arjen. Hi. Zeg, ik lig hier heerlijk op de bank. Maar wel alleen. Mag ik je uitnodigen om bij me op de bank te komen liggen? Dat zou ik heel plezierig vinden. Je ziet er goed uit vandaag trouwens. Het is een hele gezellige dag, denk ik. Maar ja, in je eentje. Het samen delen is toch zoveel mooier. Dan zullen we toch zoveel mooier de dag door kunnen gaan. Ja, kijk, deze bank is niet zo groot. Maar als ik zo doe, dan is er nog ruimte genoeg. Dus ik wil je toch even uitnodigen om bij mij plaats te nemen op deze bank.